wel leuk om te horen. Jij hebt vorig jaar de beurs gewonnen, 2000 euro. Waar is het aan besteed? Ik zou wat dichterbij komen staan. Ik dacht eigenlijk dat ik een instrument zou gaan kopen. Maar ik bedacht me dat voor mijn ontwikkeling als muzikant een nieuw instrument op zich niet zoveel verschil maakt. En toen heb ik ervoor gekozen om een nieuwe leraar te zoeken. Om alles een keer van alle kanten te zoeken. Deze beurs niet had gewonnen? Ik denk niet dat het in me op was gekomen om een andere leraar te zoeken. Want het klinkt ook zo stom, ik weet het. Het klinkt echt alsof ik gewoon een hekel had. Maar ik denk ook niet dat het voor mij financieel een mogelijkheid zou zijn geweest. Ja, het is leuk om te horen dat Hanna eigenlijk de wijde wereld is gegaan. De kinderen zijn haar muziek. Onderdeel van de beurs is ook een optreden bij een Rotary Club Oosthout Gezelschap. Wanneer heb je daar aan voldaan? Ik heb dat gedaan met kerstmis, met het kerstdiner van de Rotary. En toen heb ik ook mijn echte prijs in ontvangst mogen nemen. En toen konden ze natuurlijk, was het dan al een half jaar verder, konden ze al zien wat ik er tot dan toe mee had gedaan. En toen heb ik ook al een verhaaltje gehouden. Maar toen was ik pas net een beetje erin gekomen en was ik nog niet helemaal gewend aan mijn leraar. En ik denk dat ik nu veel verder ben dan een half jaar geleden. Wat zeiden ze toen van, toen je gespeeld had? Ze tevreden. ik heb niet anders gehoord, dus ik hoop van wel. Anders is het nu te laat, helaas. Via internet staan cursussen van mij.